Ik geef je deze twee vlaggen. Achteruit, achteruit. Hoe gaat het dan in jouw hoofd? Denk je dan, Jezus, deze is voor u? Ooit maakten wij een video over christelijk dansen en dat zag er zo uit. Nou, dat was natuurlijk vrij grappig bedoeld, maar vandaag ben ik in Almere en hierachter is de enige worship dance school van Nederland. En hier wordt dus serieus christelijk gedanst. Ik ben benieuwd. Hey, hallo. Hey, wat leuk dat je er bent. Dankjewel dat ik mag komen. Wat gaan we doen? Want ik heb gehoord worship dance school. Ja. En wat is dan anders dan een normale dansschool? Je komt hier niet zeg maar om mooie pasjes te leren en uiteindelijk een of andere danswedstrijd te winnen. Nee, je komt hier om door middel van dans samen te zijn met jezelf, met de anderen en met God. En omdat het mooie gewoon is, zeg maar, dat dans, dat gaat vanuit je ziel. Dat stukje nadenken waar we soms in onszelf in verschrikkelijk in belemmeren, in daar wie ik we willen heel zijn. Goed in nadenken. Ja. Weet je, dat door middel van dans, dan ga je dat zeg maar voorbij. Het is een andere manier zeg maar van met jezelf en met God omgaan. Ja. En dat geeft een nieuwe dimensie en dat is gewoon heel tof om te doen. We hebben net gebeden en ik ben helemaal warm. Warming up is geweest. En nu? Nu gaan we vrijdansen. Okay. En vrijdansen is eigenlijk wat ik noem een geestelijke warming up. Gewoon de dingen van buiten, van thuis, waar je mee gekomen bent, hoe je je bed uitgekomen bent, even laten gaan. En bewegen is... Ja, bewegen, gewoon wat je eigen beweging is, wat je helemaal zelf wil, je hoeft niemand na te doen. Oké, okay. Dus geen regels? Absoluut niet. Geen regels. Regels. I love it. Heel tof wat zij aan het doen zijn. Ik ben echt een beetje ook onder de indruk of zo. Maar ik weet, het voelt heel gek om opeens te gaan dansen. Ik vind het heel logisch om mee te zingen. Dat doe ik ook een beetje. Maar dansen, ik weet echt niet wat ik met mijn ledematen moet. Het is echt een beetje ongemakkelijk. Ik zie jullie dingen doen wel. Want het is I Run to the Father. Ik zie ongeveer de helft van jullie dit dan doen. En dan the grace and I fall to the ground. En doen jullie dus inderdaad dingen gebaseerd op de tekst? Of doen jullie gewoon iets wat in je opkomt? Het is zeker niet afgesproken, want het is wel gewoon echt vrij dansen. Dus iedereen heeft echt wel zelf de keuze wat ze willen doen. Soms vind ik het fijn om echt de tekst te hebben in de muziek. En dan echt mogen we vaak ook wel aan Angelique vragen van, hey, kun je dit nummer even opzetten? Want dit nummer, daar voel ik heel veel emoties bij. Of dat heb ik even nodig om daarop te dansen. En dan zet ze dat nummer aan. Maar bijvoorbeeld met liedjes zonder tekst. Heb je datzelfde eigenlijk, alleen dan met muziek. Dus als de muziek heel hoog gaat, dan ga je ook meteen... Ja, want als de muziek net ook, dus als het muziek... wat rustiger wordt, dan zie ik jullie weer zo... Weer zo ja, precies. Rustig. Dus het is een combinatie, denk ik, van gewoon je eigen emoties. Wat je voelt van, hey, dit is mijn verhaal, dit wil ik nu dansen. De tekst en gewoon de muziek een beetje. En dat leidt je allemaal een beetje naar een soort dans toe. Ik zie dat jij vlaggen vast hebt. Ja. Nu heb ik dat wel eens in een kerk gezien, een evangelische kerk. Maar wat is het idee? In eerste instantie is het een verlenging van je lijf. Ja, als je zeg maar echt danst en op een gegeven moment dan merk je dat je lijf tekort is, dan is het heel fijn om vlaggen te hebben. Is het dan ook iets wat uit de Bijbel komt of is het gewoon een soort traditie of zo? In de Bijbel wordt veel gesproken over dans. Er wordt ook gesproken over dans met tamboerijnen. Dus iets in je hand hebben
om zeg maar, daarmee verder te gaan. En er wordt ook wel degelijk gesproken over vlaggen en banieren. Er worden vlaggen gedragen, er worden banieren gedragen. Zijn er bepaalde basistechnieken die ik als amateur kan adopteren? Ja, die zijn er. Ik geef je deze twee vlaggen en je houdt ze zo vast. Daar beginnen we mee. Even heen en weer. Schommelen. Schommelen. En op een gegeven moment voel je dat ze eigenlijk eroverheen willen. En dan hop, draaien ze om. Ja, simpel. Een andere basistechniek, dat noem ik kruisen. En dat is een acht, platte acht voor je buik. Oké, een rondje boven je hoofd. Oh, ja. Ja? Ik vind dit met links een beetje moeilijk. Spannend, ja. Ja. Heel goed, ja. Deze hebben we ook nog. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Wij houden het in principe bij deze. Ja, dit is de basis. Dit is de basis. Ja. Nou, wat ik leuk zou vinden, is dus om dit samen met jou en de groep in de kring te doen. Oké. Okay. Ja, met leiden en volgen. Oh, ja. Ja, zodat je gewoon eventjes kan voelen hoe dat is als we nou een stukje muziek erachter hebben. Hoe gaat het dan in jouw hoofd? Denk je dan, Jezus, deze is voor u? Of hoe? Voor mij is het denk ik vooral dingen die ik niet kwijt kon door de week of zo. Of dingen waarmee je zit. Of misschien wel even al je energie kwijt. Al je krachten of misschien wel je blijdschap of je verdriet kan je hierin leggen. Gewoon, want het is zo krachtig is het om mee te zwaaien. En dan dat geluid ook wat erbij hoort. Ja, want je hoort best wel hard zo. Ja, precies. Je hoort echt wel dat je denkt, zo. Ja. Ja. Dus dan kan je echt wel alles in kwijt. En dat geef ik dan gewoon aan God. Ik zie verschillende kleuren. Jij bijvoorbeeld oranje en geel. Ja. Betekenen ze ook nog wat? Hebben ze een Bijbelse betekenis of zo? Er is wel een Bijbelse betekenis. Bijvoorbeeld dat deze voor vreugde staat. En voor energie en zo. En deze voor passie of vuur. Maar het is echt precies wat je er zelf mee doet. Hebben jullie dan ook wel eens optredens met vlaggedans? Oh ja, zeker. Ja, dan is het ook even flink trainen. Dan wordt er een choreografie ook echt gemaakt. Zou je een stukje willen laten zien van wat jullie in zo'n uitvoering doen? Ja, is goed. En nou ben ik benieuwd, wat vind jij van deze manier van God aanbidden? Laat het even weten in de comments hieronder. En abonneer op ons kanaal. En like deze video natuurlijk als je hem leuk vindt. Dan ga ik nog even vlaggen.